ben je Marijn. Yo, hallo. Goedenavond iedereen. Hey. Voilà. Ja, welkom in mijn leven. Santé. Santé, school. Kom hier, ja. Ik ben Pieter Jan, ik ben 18 jaar en deze zomer vertrek ik naar Ghana om vrijwilligerswerk te gaan doen met een hele groep jonge gasten in een weeshuis gaan werken. Nee, Zandro, ik ging het juist komen vragen. Alsjeblieft. Oké, het is 6 uur in de ochtend en het moment is aangebroken waar ik zo lang op gewacht heb. We gaan eindelijk vertrekken, nu richting Zaventem. De valies is al helemaal klaar, dus ja, niet langer gezeverd. Let's go! Ik ben helemaal op mijn gemak. Ik zit volledig zitten eigenlijk om al die andere gasten te leren kennen. Dus hoe rapper dat we er zijn, hoe beter. Clouds in the sky. Goedenavond, jongen. Ja. Goedenavond. Staat het wel, man. Goeie reis, hè. Gedaan. Dag. De rest van de groep ken ik nog niet helemaal. Ik heb er een paar al gezien. Maar voor de rest weet ik nog niet welke mensen het zijn. Dus het zal een eerste kennis maken. Dag Pieter, alles goed? Oké, dus ik ga even de envelop uitleggen. Dus eerst heb je de herhaling van de informatie, dat is echt de belangrijkste brieven. Normaal heeft uw ouders die kopie. Als er een probleem is, zou normaal die informatie hebben. Ik heb juist mijn reisnoten gezien. Uiteindelijk zijn we met 2 of 3 jongens, dus dat is een groep van 15, dus dat is wel aanpassen. Maar ja, voor mij maakt het ook niet uit of dat knappen zijn of niet, want ik heb een vriendin, dus ik maar. Hallo, ik ben Joël Roland. Ik was motocrosser en mijn zomer is iets anders verlopen dan verwacht. Ik ben 2 maanden geleden te val gekomen en ik ben verlamd van net onder mijn tepels. Ik ben net aan het leren stappen met plasters, stappen eigenlijk verder even met mijn armen. En ik hoop dat mijn armen mijn nieuwe benen worden. Wie heeft balgevoel eerst? Ja, ik heb de eerste. Nou, we rijden vandaag voor de eerste keer naar de cross terug. Het is net 2 maanden geleden na mijn accident. Ik ben al 3 weken in het ziekenhuis gelegen. En ik ben nu een maand van het revalideren. Dus het is redelijk snel, maar ik ben redelijk benieuwd om iedereen terug te zien. En kijken wat het gaat geven. De eerste keer naar de cross terug. En we zijn net vertrokken, ik met mijn vriendin, Michelle. Ik ga niet te het. Ik heb het een beetje gaten, schatje. Dat is het enige dat aanpassen is. Hè. Heel traag overal zijn. Omdat ik altijd bij de Club van de Keuvel zat, hebben ze nu een speciale prijs gemaakt. En dat is volgens mij voor de winnaar van de MX2-klasse, de Joël Roans trofee. Ik ben eigenlijk niet echt zenuwachtig, maar ik ben toch wel een beetje benieuwd wat emoties dat ik nu ga hebben. Ik denk dat dat wel zal meevallen, maar ja, het is wel hetgeen dat ik hier mijn leven lang heb gedaan. En dat was eigenlijk het liefste dat ik deed. Hier mijn leven heeft er altijd rond gedraaid, dus makkelijk gaat dat niet zijn, maar het zal wel meevallen. Vandaag zijn we onderweg met deze prachtige bus naar Kumasi. Over wat tamelijk hobbelige baantjes. Iedereen is wel doorheen geklutst. Iedereen zegt ook zot vriendelijk tegen ons. Ze leven hier misschien wel wat primitief en zo, dat zie je wel aan de mensen. Maar iedereen lacht altijd. Het is eigenlijk Afrika zoals ik me heb voorgesteld, met mensen die langs de weg lopen. Met allerlei soorten voedsel, overladen bussen en zo. Maar dat is echt wel sfeer.
Vandaag zijn we eindelijk aangekomen in Mampong, bij onze gastfamilie. En het is echt gewoon indrukwekkend hoe gastvrij dat ze hier zijn. Hoe ja, de mensen staan direct voor je klaar. En dat was toch een tamelijke verrassing, want ik hoopte in een vreemde huis. En ja, gewoon ook een tamelijk ruime kamer gegeven ook. This is Mavis. Hi Mavis. Hi Sudi. She's like, this is heel gastvrij. Ze kan enorm goed koken. Vandaag heet we Fufu. And she's my second mother from now. Thank you. Okay, and this is Richard. Yeah. Richard. And he's always very kind to us. Yeah. Nothing is a problem. Very, very good man. My second father from now. Yeah. Hey, mijn naam is Rochelle. Mijn echte naam is Rosma. Ik ben 22 jaar en heb 2 jaar geleden mijn biologische mama teruggevonden dankzij mijn pleegouders. Mijn pleegouders gaan daar nu gaan wonen voor een jaar om verder een school uit de grond te stampen. Waarom is de zomer van 2014 zo speciaal voor mij? Omdat mijn ouders nogmaals iets extra doen om de kinderen te helpen in India. 1, 2. Ah. Ik gaat dat niet meer raar zijn als je terug hier komt wonen als mama naar India gaat voor een jaar? Hij en Sam als ze weg zijn, maar het is, denk dat, ik vind het like nu raarder, omdat ik heb zo lang alleen gewoond. En nu zit ik opeens met mama en papa, maar elke dag en zo samen terug eten. En op tijd thuis zijn. Denk eigenlijk, allee, niet. Het is lijkt doordat ik thuis woon dat ik nu al een beetje aan het wachten ben totdat ze weg zijn. Maar ja, dat gaat ook wel mega zot zijn als mijn papa zo voor een jaar gaat weg zijn. We gaan dat wel voelen ook in het begin, toch? Allee, als we een keer iets gaan doorgaan, gaan ze zo niet in de Osselstraat zijn, maar gaan ze zo Hans in India zijn en gaan we echt zo moeten skypen en zo. Dat gaat toch vreemd zijn? Of als we een keer iets nodig hebben? Als je van nodig hebt. Ja, dat is tuurlijk, ja. Maar ik denk eigenlijk dat dat... Dat vlot gaat verlopen, hè. Want eigenlijk... Nee. Hebben we al allemaal alleen gewoond. Dus ja. We weten wel wat het is om niet met mama en papa te zijn. Dus ça va. Ja. Het zotte vind ik wel... In het begin dacht ik... Ja, mama en papa begon daarover van... Ja, we zouden dat misschien doen, hè. Naar die school in India gaan. En in het begin dacht ik... Ja, ze hebben al 1000 van die plannen gehad. Ja, ja. We gaan bed and breakfast beginnen, we gaan fietsen verhuren. We gaan nog een Afrikaans kindje adopteren. Ah ja, ja, het is dat. Is dat. Dus ik had zoiets van super idee en inderdaad tof. Maar ik had misschien wel niet echt gedacht dat er zo snel van ging komen. Nee, want op een keer zeiden ze, als we aan het eten waren, hadden ze gezegd van... we hebben allebei een loopbaanonderbreking gevraagd. En ik zo, ja, oké, right. En het gaat door. Ik ben echt naar de keuken geweest. Ik had echt tranen in mijn ogen, omdat ze dat echt meenden als ze gingen gaan. Toen was het wel even emotioneel. En dan ben ik teruggekomen en ik me zo vrees toegedragen. Ja, het zal wel. Maar ja, dat wel zot is. Want uiteindelijk zijn dat wel mensen die nu wel echt doen en niet gewoon praten. En ze gaan wel volgende week donderdag echt vertrekken. Begin hebben we dat met een plank gedaan. Dat is zo'n plank ertussen leggen. En dan moet vooral zien dat je gaat altijd genoeg opheft. Dan kun je wonden krijgen. En als je wonden hebt, ja, dat is slechts net er is, dan moet je op een bak liggen en moet je een paar weken niks doen. Maar ik was er eigenlijk redelijk rap mee weg. Ik denk al 2-3 weken. Dus inderdaad, die dat dan al een half jaar. Ja, die zijn dan natuurlijk wel wat ouder nog benauwd. Die kunnen dus op dat gebied heb ik heel veel chance natuurlijk. Hè. En ja, ik doe gewoon mijn best. Ik moet het op de baan geraken. Het gaat niet goed met die rolstoel, nee. Hè? Zie, dat je al niet echt erover slaagt, hè? Zeg hem niet, hè, dat?
Maar ik verstaan hem, ik verstaan hem. Ja, dan kunnen we daar even overzetten, hè. Ik wil hem komt ook straks de dingen afgeven, de wisseltrofee. Ja. Hè? Waar is dat? Rechts aan de rechter. De wisseltrofee is voor de meeting. Hier juist een klein beetje verder. En wat doen jullie dan? Nee. Wat doen jullie dan? Dat zal rond 6 uur zijn. Gaat dat? Rond 6 uur ongeveer. Gaat dat lukken? Ja. Ja. Wat? Ja. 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 Dan komen we aan de 7-7-7. Go. Ja, maar we gaan een katje in de bus krijgen, zo de weg. Ja. Op hun naam. So you should be doing bathing, yep. Then feeding the little fish. Okay. So have a nice day. Thank you. Noemt u de big babies, noemen ze, moeten we ze eten geven. En dat is eigenlijk het enige moment dat ze kalm zijn en rusten. Dus dat zie ik wel zitten, omdat die dan voor de rest van de dag lopen die rond. En huppelen die en springen ze rond je. Maar nu zijn ze eindelijk rusten. There you go. Actually, you are the moms for them. All are my children. We are looking after them as our own children. Yeah. And do they call you mom? They used to call us mom. Papa, if you are thinking of the salary, you won't do it. No. The salary is too small, but I'm doing it to save my soul. Yeah. I'm always feeling happy to look after this one. Ik vond het ook wel mooi dat ze zei dat ze het niet alleen voor haar, of zeker niet voor haar loon doet, want ze krijgt niet veel loon blijkbaar, maar dat ze het doet eigenlijk vooral zei het dan om haar ziel te redden. Dus dat was wel mooi. Nu dat mijn ouders naar India gaan, begon dat voor mij ook wat te kriebelen om te gaan. Ik had ook gevraagd aan Mathies of dat hij graag wil meegaan en was super enthousiast. Wat ik vooral wil doen in India, dat is ook Mathies tonen van welk deel dat ik kom, hoe dat de mensen daar zijn, wat ook dat mijn ouders gaan doen daar van werk. Ga je moeder zien, ja. Nu? Je daar terug gaat. Ja, ik ga mijn moeder zien, want ik ga het vragen aan papa of dat Tijl wil zeggen via, dat ze mijn moeder kunnen bereiken, want de telefoons en ze daar niet. Het is echt zo mega lastig. Dat ze terug gaat komen naar Ranchi, waar wij aan zitten op die school. Voor 2 dagen of zo. En wat ik ook al had gedacht is misschien om een keer te gaan kijken voor mijn vader. Want papa weet de naam van mijn papa. Ja, wat zeg ik? Papa weet de naam van mijn biologische papa. Ja. Dus, ik weet niet, ben ik hier... Allee, ik wil gelijk zo wel een keer voorbij zijn neus lopen of zo. Gewoon om een keer te zien. Nee, ik wil hem niet zo kennis maken, want het feit... dat hij ook niet gereageerd heeft daarop. En hij heeft ook een nieuw gezin. En hij is een boeddhist, dus ik ga niet zo... Hij is een hindoe, dus ik ga ook niet... hier ben ik, ook al heb ik blanke mensen achter mij. Ik ga dat wel respecteren dat hij zijn eigen gezinnetje heeft. Maar ik wil het wel zien. Het zou wel zot zijn. Dus ik nu de derde reis. Rosma vindt haar vader. Ja, ik ga wel mijn best doen, hè. Waarom niet? Eerst één hand loslaten. Ja, dat geloof ik.
Een auto, hè? Ja, waar dan moet ik ook aan handelen, zeg Frans. Nee, ja, rond weekend eigenlijk. Maar ik ben blij dat ik dat zo goed kan stellen. Ja. Moet wel, hè. Ja. En andere vooruitzichten, als we sporten al, hè. Ik wil wel proberen. En dan zie ik wel wat een keer doen. Maar ik had wel verwacht dat ik een team ging blijven houden. Dat je met piloten misschien iets ging doen. Dat is niks eraf, hè. Dat wil zien. Alles heb je stilgelegd en dat is wel alles. Je moet verwerken, je moet nadenken. Maar je hebt geregeld een contact met Mark Hermans. Ja, die belde naar me toe. Je bent wel enorm met motiverende mensen. Ja, maar ik pak toch met een eigen week. Ja, dat is wel lastig. Dat maak je toch. Dus ik ben echt cool. Tot zaterdag, hè. Hallo, hallo, hallo. Ik verwacht hier. Goed toch te zien. Heren, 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 heren. Hey. Hey. Wat een trui zien? Jongen, jongen. Die doe ik nu niet meer aan het vallen. Ja, maar mijn brug niet even. Als een opwachting maakt. Had je nog niet even als een vlijf? Dat is dicht, hè. Met het Stay Strong Charity evenement dat wordt gehouden op 23 augustus. Wanneer Joël Roelands een uitnodig om mee te gaan wandelen op de fietsen van Scherpenheuvel naar Grobbendonk. Vanaf het opnieuw de volle baan. Goed is het? Ben je al teruggekomen? Dat is nog maar mijn training, hè? Ja. En hoe pakken we net constant? Ik kan met mijn benen niks, hè? We zitten in het verblijf van de baby's. En zoals je hoort, ze moeten even krijgen. De luizen moeten gevast worden. Ze moeten gewassen worden. En, de eerste keer dat ik dat doe met een baby, dus het is wel spannend. Ik weet niet of het wel hoe het afloopt. Is it your first time? Yeah, it's my first time. We don't have little children at home, though. You don't? No. It's a bit exciting because I don't know how they will react to something. Don't remove the teeth. No? Oké. Okay. Als je zo voor de eerste keer zo'n klein babytje vast hebt, dan voelt dat enorm hard verwarmd eigenlijk. En dat is, ja, dat is van die korte kleine dingetjes. Dus, Oh, watch out. Cliché zegt dat dat een vrouwenjob of een vrouwending is, maar... Ik vind dat helemaal niet erg om hier met kleine kindjes bezig te zijn, babytjes. Are you feeling happy? Yeah, they are really to cute. They are so cute. Maar soms is zo, je weet wel dat ze geen ouders hebben. Dus dan weet je wel dat ze wel nood hebben aan iemand die hen vasthoudt en die dat heeft wel goed gevoel. Weet dat ze geen ouders hebben, dat raakt je natuurlijk wel, omdat je weet van je bent zelf opgegroeid met ouders en. Maar het is wel goed om te zien dat ze hier in goede handen zijn en dat ze hier alles krijgen dat ze nodig hebben. Dus dat maakt me wel blij. Ja, mensen, dat is Kim de Dijker hier. Een van de beste motocrossers van België momenteel. Zeker nee, dat ik er tussenuit ben. Ze werden alle plekjes meer gevouwen. Wat vind jij dat? Dat ga je er niet sowieso rondlopen. Ik vind dat goed, ik vind dat super. Dat valt bij, dat lijkt alles liggen rond te lopen en niet weten wat doen. Je kunt beide de confrontatie sneller gaan dan later. Dat vind ik niet. Om zijn eigen naam te zetten, is belangrijk, hè? En zeker hier. Ik ben zeker de eerste keer dat dat voor hem niet gemakkelijk is, maar ja, je moet dat toch doen. En als het maar even is dat gedaan. Dan zal misschien nog heel veel naar de kans gaan. Hij is dat, hij wil dat gewoon zo rap mogelijk gaan hebben. Dat zegt hem ook, hè? Wil dat gewoon zo rap mogelijk doen. De eerste keer op de cross komen. Ja. En dan kan ik de rapper een plots geven. Ja, dat is normaal, hè?
als je dat te lang mee wacht, dan ga je ook meer denken. Hè. Als je van in het begin direct dan... Maar het seizoen is bekend gedaan en moesten wachten tot na de winter. Het is al een half jaar uit. Het is meer van goede piloten. Hè. Ja. Voor hem is dat wel goed, denk ik. Ik ga mijn Nicky wassen, denk ik. Ik stink een beetje. Hier heb ik. Proficiat, wie heeft geboekt? Ja! Hij beseft toch dat hij nu naar India gaat, hè, mami? Spannend, hè? Ik heb dat wel nog nooit gedaan in een land als India. Ja, houd u maar klaar dan. Maar pas op, maar als we gaan naar Egypte en al, dat is niet hetzelfde zeker. Ik denk dat India wel voor u een klap gaat zijn. Waarom zo'n klap? Maar een klap, ja. Schat, eerst dan vooral, je komt daar buiten. Het eerste wat je gaat zien, je zal mega veel armoede. En ja, dan ga je gewoon echt de warmte, de vuiligheid daar in India. Allee, pas op, ik ben mega blij dat je mee gaat, hè. Maar dat je al een beetje voorbereidt op het ergst, ik zal het zo zeggen. Sowieso kun je daar mentaal een beetje op voorbereiden, mm-hmm. Maar je weet nooit op voorhand hoe je daarop gaat reageren of doen. Maar ja, je weet wel, ik ga zelf veel op reis, ik reis graag. Dus... Ja. Maar hoe lang een keer mee naar India, hè? Dat is wel een feit. Ja, bedoel, oké, bon, wij zijn samen. Nu krijg ik die kans om dat mee te maken en ja... Ik wil u gewoon nog beter leren kennen en denk dat dat uw meeste diepste plaatsje is dat bij u maar kan zitten. Is uw echte mama zien, is uw land waarvan hij vandaan komt zien, hoe dat daar is. En ja, dat gewoon fenomenaal moet zijn om dat... Ja, dat is wel zo. Om dat te kunnen delen. Met de persoon die graag ziet. Oh my god. Zijn wij blij dat ze ooit naar jullie is gekomen? Ze is wel blij dat ze ons ontmoet heeft, want anders is ze zo cool. Ik wil, als we naar India gaan, dan wil ik haar echt aan biologische mama bedanken. Volgens mij moeten we nu beginnen eten. Nee, ik ben nog niet zat. Dat is echt wel zat. Dat gaat de rolstoelsponsor niet ergens eens, hè. Ja, nog 3:40 te gaan. Moet het duren, dus ik heb er ook voor gekolden van zo snel mogelijk terug naar de cross te gaan. Korte pijn en dan, ja, dat zien we wel. Hè. Vorig jaar heb ik hier, was ik hier tweede. Voor iedereen dat nu meedoet, dus dat is wel plezant om te weten. Van, dat is de ene kant plezant om te weten, want ik had niet kunnen winnen. En langs de andere kant ook een beetje kloten van doemers. Ik had er zo graag bij geweest, maar Dames en heren, een hart onder de riem voor Joël Roelands. De trofee voor de beste Inter MX2. En die wordt gewonnen door Brent van Boning. Van boven, hè? Ja, van boven op het podium. En het is Joël zelf. Dat zijn trouwens buren. De ene van het als de andere dan grappen dan voor Brent van Boning. En de trofee die wordt hier overhandigd door ondervoorzitter Patrick van Poelvoorde. Brian Engelen, Kevin Baggenechte, Jonas Salas en ik.
rondes applaus voor de eerste drie. Oh. Ja, ze mag wel. Het is wel verboden naar links te spuiten. Klopt je wel. Laat dat maar even vol, man. Laat dat maar even vol, man. And it's gone. How are you still holding on? How are you still holding on? Je weet maar voordat we deze stretchen, hè? Nou, dat is je favoriete oefening. Je voelt altijd tussen mijn benen komen. Go to sleep. No, no, no. Oh, no, no, no. Ik heb juist een telefoon gekregen van mijn broer. Omdat er problemen zijn met visum, blijkbaar. Just,